Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Gisteren vond er een gezamenlijke controle plaats van het ministerie van Economische Zaken en de politie. Daarbij zijn 3 eetgelegenheden in Otrabanda gesloten. Alle 3 bevinden zich onder het viaduct en trekken dagelijks veel klanten. Volgens de controleurs laat de hygiëne in de keuken van alle 3 de restaurants flink te wensen over. De zaken werden dan ook direct gesloten. Volgens statenlid voor de partij MAN Eugène Cleopa is het tijd dat de overheid ingrijpt in de situatie bij het CEOS. Nog steeds is er een wachtlijst voor operaties en ook voor andere behandelingen. Maar volgens Cleopa nemen de wachtlijsten alleen maar toe. Hij vindt het niet correct dat de bevolking de dupe wordt van de situatie binnen het ziekenhuis en vindt dat de overheid een oplossing moet zoeken om ervoor te zorgen dat mensen de medische behandeling krijgen die ze verdienen. Minister van Justitie Quincy Girigori gaf gisteren symbolisch de sleutel van het opleidingsinstituut aan directeur Valbreu. 20 jaar na de oprichting is het pand van het opleidingsinstituut Rechtshandhaving en Veiligheidszorg in Rio Canario flink opgeknapt en kan er weer goed les worden gegeven aan de agenten. Gevangenisbewaarders van de SDKK hebben gisteren het werk neergelegd. Ze hielden een vergadering onder werktijd samen met hun vakbond APVO. Er zijn sommige zaken die al lang spelen en maar steeds niet opgelost worden. En daarbij gaat het onder meer over veiligheidskwesties voor het personeel. Maar nu was er ook een belangrijk punt over het nieuwe rooster dat per 1 oktober in zou moeten gaan. Veel gevangenisbewaarders zijn het er niet mee eens. En een overleg tussen de directie en de vakbond is besloten dat het rooster voorlopig niet ingevoerd gaat worden. En dat er overleg blijft plaatsvinden tussen de gevangenisdirectie en de vakbond om bestaande problemen op te lossen. De politie moest gisteren ingrijpen in de wijk Cerro Fortuna. Daar klaagden buurtbewoners over grote zwarte wolken. Enkele mannen waren bezig vuil te verbranden. En dat deden ze in de Mondi, dicht bij de wijk. De politie heeft de mannen flink toegesproken. De brandweer heeft het vuur geblust. En daarmee was de overlast verholpen. De Curaçaose hardloper Taimir Burnett liep gisteren tijdens de halve finale van de 200 meter tijdens de WK Atletiek in Qatar. Hij behaalde daar een tijd van 20 seconden 34. Dat was niet genoeg voor de finale, maar wel een verbetering van het persoonlijk record van Burnett. De Curaçaose atleet kijkt tevreden terug op zijn deelname tot nu toe aan het WK Atletiek in Qatar. De Venezolaanse president Nicolás Maduro zegt dat de sancties van de Europese Unie tegen 7 leden van de Venezolaanse veiligheids- en inlichtingendiensten hem doen lachen. Europa legde deze sancties op aan 7 leden van de diensten wegens foltering en andere ernstige mensenrechtenschendingen. Maduro ziet de maatregelen als een zwaktebod van de EU, waarbij de Unie volgens hem wordt meegesleurd in het falende beleid van de Amerikaanse president Donald Trump. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.